De problemen binnen de bussector die blijven zich maar opstapelen. Vandaar dat bushouders in feite niet weten waaraan ze toe zijn. Vanuit de organisaties die moeten opkomen voor de bushouders wordt er bitter weinig tot niets gedaan. En vanuit het ministerie van TCT wordt er ook bijna niets gedaan voor ordening van de bussector. We spraken met bushouder Willy die ingaat op de problemen die zich maar blijven opstapelen binnen de bussector. A bussector, baka a lockdown, ubigi start rij baka maar. A regering bij beloof voor aantal zijn, omdat beloof a regering bij hoe bepalen zijn voor tak met kube bigi start rij. En in a start sa ube bigi start rij daar a ministerie komit a regering beloof voor bigi set den san sabem set ete matanganu we shitak next no seti en te mis do luku media dan me shitak ala actiegroepen kom op gide leader maar me shitak de actiegroep sa mus belang a bussector voor am behartig a bussector me shitak de ma ajestak de ma breni of kan de ma da bakante tek de che envelop elibab chipoti bushouder sa op one bus of two bus voor onderhoud sa no ma kom uit avancé dus daarom, maar dat zij de wet nou ondersteunen de busvereniging of de busorganisaties. Maar Ganesh, luku no ano taketa ondersteunen man, luku usap PLO nga. Dus komt taking usap PLO, want je hebt ook voetsof, maar misschien regering onderhandelen nga PLO. Isabito de man onderhandelen nga voetsof, dus de man sa behartig busman belang origineel na PLO. En mi is taki PLO is slumber. Want luku no meneer Ganesh. Eind mei 2021 umopo uitwang 3 weken total lockdown. Ja? En die ook mopo in a lockdown dati. Toch? Dan kies money voor a 3 weken lockdown is. A total lockdown. Isap eind mei want 3 weken total lockdown bekong. Amoni dat unof in ete. Dan ibe op ook toe dat na meneer Mahadu Singh schreef be taking taki kies voor alle de satra de man payuno ook toe. Ja toch, want dan unespananga zonde, want in het meeste geval kan de zonde isabi bepaalde route niet onderhouden. Maar van maandag tot zaterdag de meeste route doe de Oroko. Dan amoni dat uno kies ook toe. Je ziet op meneer Ganesh. Dan samp ksal, dan 2020 ubigirei. Ja toch? Dan urei wandi nanga a tarif voor 7 SRD, 7 zoveel a olimende. Baka wandi a oli kontap 10 SRD. Ja toch? En de regering betaki van takia bigirei de ma oluku fa wofena compensatie dat of onofene tanga difti de unofen dat ook toe. 4 hoe op een probleem meneer Ganesh. Luku a route PL na 1250. Maar alla die werden geconfronteerd na passagiers sa epay a bus 10 SRD. Meneer Ganesh, want 30 personen of je berekening, toch? Adala dati na ama wens in sa a oli steeg. Ja toch? Adala dati na dat ama kisi je verstand, dus dan eigenlijk dat na a oli money voor ama. Ano tak na alasma. Maar in de meeste gevallen, meneer Ganesh, na 10 SRD wij ontvangen. Suma ego klaag desma dat aan. Spe unu kango, maar mi wan chayugo taki te a passagier dat ko in a bus nu da a passagier bijvoorbeeld giwan 15 golo dan ihor ino abab chimo de kan ihor wan golo asma e flash tak a wan en golo maar yeshi omen unu elasi a ministeri no sab dati a ministeri no sab dati mate wan passagier ko klaag aan tak wan chauffeur tek 12,50 of 15 golo dan a ministeri boewel voor schors wan chauffeur tumulanga wana dat epsa no de
Meneer Ganesh en mitegi taki a buschauffeur sa schors nu de tumulanga na 6 PL chauffeur schors nu de 6 mulanga ongeacht wie soort ogri amando. Ja toch? Ino kan schors een chauffeur tumulanga. Die man is kostwinner. Zeep zat op een ministerie of TCT dape. En meneer Ganesh mine verretak desani. Omdat mi etak sa epsa verbeteren sa muskonsaan sa de man beloof uno. Ja toch meneer Ganesh? Uno ano, wij zijn geen honden. Meneer Ganesh, uno na half 5 mate u opogweli buka senba. So fukong tapa matako sukwan dibre. De ma einde fare da we shitak busma utron zwerver, utron begimang. Meneer Ganesh de imluku mine tak over kleine ondernemer moro. Mine firmi schrijf kwa kleine ondernemer moro. Kleine ondernemer ne basta moro. 2 jaar geleden was dat. Afas van aardigheden is het hier akondre. Kleine ondernemer ne basta moro. Van je uno schrijf nou? Uno na begi man. Wan car wash schrijf me bedrai meneer Ganesh. O me drai tangalu a car wash edrai na osso dape. O me wan batra tire shine. O me ye waswa wagini uno. Ala fas je dede ina film. Je dede ina kino wan sa je doe dat je mo tax rana manero kos rana manales man. Sana prijs voor waswa wagino. Voor waswa wagino een persoon auto na 100 SRD. Trapresi na 150 SRD. Maar je zit ook drop want als maar waar en slaan dat was heel wagi. Ja toch meneer Ganesh want je zit ook aan contrang. Ja toch meneer Ganesh. Mino sapsa epsa meneer Ganesh maar krief me ati a bus sector pe u de inin unu de meneer Ganesh. De ma moest chawan trasant kon luku ne de trabus mambe tag ja so de ma koyere futi city tag de mo pot de PL na derde blok. Mi gado mi Jesus. Sa de PL go suku da pa derde blok. We hebben het al moeilijk. Maar wat is het probleem met derde blok? Zij doen nou aan godrappen? Luku na meneer Ganesh. A probleem voor PL toch? Naar taki. Ik had tak PL na moro de recruiter. No de. Toch? A volk e waka. No de saka des mana hoge straat. Des ma ap moeitik ba. Fu waka go. Te bijvoorbeeld als mij roko na Noord als ma a passagier moet go te kwam PG. Is veel te ver gemoesje of maakt niet uit voor wie, het is fair. Nu de criminaliteit is steek, dat vooral half 6 maanden als een beetje aan jugu in doen is, maar wat als een beetje een probleem. Dat sa epsa, de lantibus de na heilige weg, de lijn 7, de pont de Hanaslus, de man de Abra Ashel lape. Ja toch? Sa epsa maanden, als man nu oluku, a busa opote moro crossbay. Als je alleen apele potas man na hoge straat, alleen 7 de traruta e pote na Shell. Sa epsa, desma, ino kan blim desma. Desma ik kies eerder ge alleen 7 a Hanaslus of a pont. Ala apel na, if de shitaki je kong, maar if een pont die baka of a Hanaslus die visi, ide de ina film. Maar misap de PLB me kon ronde na sani faye kara president baka. Dr. Sovriman, ja. Het mag niet meer. Als een beetje aan her jugu meneer Ganesh, ja toch doe bij de nati city de man betek de vergunning, de man potas aan stop. Je ziet, dat zou opstaan if die pot de man naar derde blok. Anu, je kier de man. If you want if is a fa a bus sector is ka order meneer Ganesh, de man moest pot à la bus na one presi. Lijn 1, lijn 2, lijn 3, lijn 4, kom, noem maar op. Ala, de man mek wa her plan. Tak, bijvoorbeeld, als man saka na een taxi, als man afwaka hier na, leuk dape als à la bus ik kan fini. Blok 3 na Fred Derbystraat. Is het zelf? Enfin, en dape no man tek ala DPL. DPL e furu. Meneer Ganesh, a bus sector die zit ook. Ane kobu moro ere. Seide mitak ane anok a kan kombung ete, maar seide a bus sector ne kombung. Toch meneer Ganesh? A ministerie ne pompu. Dus dat moet wel actie. A minister e Horace Ref bezig na de problemen van bussector. Gimme toch meneer Ganesh? Zes a minister ja kon gimme ano do next ete. Meneer Ganesh a problema zoeken. Isap de mij tak te before tak van aftras mijn bigi tak visser toch. Aruta sa mimus onderhoud POZ. Paramaribo onverwacht sanderij. Lantibus. Elon dape constant bijna tap à la euro. A tarif
na 20 golu as mo waka eerder gi ap nanga asani alantibus. En zal het tiki, like particulier? 20 alantibus mi bile volgens mij 10 zoveel of 10, ik weet het niet, want meneer alantibus. Maar 2, de illegaal pendeljaso. De mij jongen, de man doet dat is refi, hoe doet trajectwijziging. Dat schrijft de man doen. Vergunning en verleng. Chauffeurskaarten voor chauffeur, no man seti. Abe de 23 papam de mapote ko 25 jaar. Dat is tak idu. Ala de man dat sabe ab 23 sabe wakti de liten, na de man dat ego tek de illegaal bus Korea. Want san, TCT me kwam fout. Je geeft die chauffeur maar toestemming om te rijden als dat aan de F aan van de onder het ministerie. Maar rijbewijs. Na piki je giere. Zolang aan mijn categorie aan de bevoerder een bus. Hey, une voor tijd. Minus op F aardigheden no sap asan dat. Minus op F a hoef voor afdelen om dat in de ede. Wis aan mijn dangen een bus aan mijn controle de. Als scooter stop aan mijn. Aan mijn tonen rijbewijs. Dat zou je doen aan man. Saya doen nga man. Maar je schort sama tumu. Dat tamate kwa illegal bus kon bigire ko sukamoni da saya do. Maner ganet ane go bu stress refi. TCT ane go bu stress refi. Demam reshuffle demand dape. Ya wan hoef dape. Ya wan hoef directeur e gi opdracht voor gona man. Ti doro dape le kwa agu le kwa dagu aan mijn barrio. En isa sa e hat mi maner ganet. Daarom im luku ano slu mi kon slu of na seki mi no ma seki. Mi es do luku de sa de dutok. Daarom mi luku no a protest actie mi luku no a sani wat isap tak mi do mi san na bingo. Mi ne do mi san da na 0 jaar na 100% bingo. Mes de luku den. Isap say sa. Luku den. Luku de hedi de klaar ja ta paruto mi ga daro konego. Wi sot ruto mi go. Karde kong. Unu beda eerste sector sabem lama kondre afas fa kondre dis edrai. Masaning ya tramang stok de me go bakanti ego tek de petit enveloppe tamara de me ko taxo tamara de me ko taxo daarom me luku dere meneer Ganes ta euro durf mi klide uit om klide uit en mi dat no ma klimi uit omdat mi na bijay tok me struggle kamisani tok me uroko tok mi enveloppe ne low mi enveloppe ne low adisi mo pikiden meneer Ganes de du bumbu saniere Bumbu sandendo. De map PLO zowel tra organisaties revim. Uno karning. Isabitok. Wamino lop hari trusumate ayuru odor of mi kom uit de kas. Damo kom uit de kas. Wat na de massa e compleet tap. E lo konja tap televisibus e compleet walo e lo kamatak de set disi de set dati. Na de e fa sector no kobu ere mane Ganesh. Luku mane Ganesh. Une slambar. Ala de skororo ko di wete keirei. De demanda papier u mek une tak next. Ja tok, want nu de maar even wel roko tok. E praat tok. Na demanda sa eigenlijk muslima bus sector maar de man e doing want a envelop prati. U sabi, u de rustig. De unya koni, unya langa forku nom chatu. Want die wok banya da mo wasabord. Dat e mo pote na afdrijf dan een probleem. Ja.